Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er geen deportatie van Haitianen zal plaatsvinden op Curaçao. Dat heeft de minister van Justitie gezegd, Charlton Hato. Het gaat natuurlijk over de zeer kwalijke situatie in Haiti. Onveilig, veel geweld. We hebben later in deze uitzending meer aandacht over de situatie op Haiti. Maar op dit moment is het niet veilig om mensen van Curaçao terug te sturen naar Haiti als hun verblijfsvergunning niet meer geldig is. Dat heeft de minister laten weten. De ombudsman, Kirsty Kinsinjon, had eind vorige maand hierover vragen gesteld aan het parlement. En volgens Hato is er over vergaderd en heeft de immigratiedienst nu de opdracht gekregen om Haitianen die geen geldige verblijfsvergunning hebben, ook niet vast te zetten, maar later, als de situatie in Haiti verbetert, terug te sturen. Hogere straf voor conciërge, we hebben het er eerder bij Extra Journaal over gehad. Het gaat om een nu 58-jarige man die geruime tijd ongepaste contact heeft gehad via app met een inmiddels 14-jarige jongen van de school waar hij werkzaam was. Maar die jongen was in die tijd 12 jaar. Het waren seksueel getinte berichten en daarmee is de conciërge volledig over de schreef gegaan. Er was tegen hem 18 maanden geëist, waarvan 8 maanden voorwaardelijk. Dus dan hou je 10 maanden over. De rechter heeft dat verhoogd naar 18 maanden gevangenisstraf, waarvan 6 voorwaardelijk. Dus daarmee is de man veroordeeld tot een jaar daadwerkelijke gevangenisstraf. Aandacht voor dekolonisatie. Het proces van dekolonisatie moet worden voortgezet. Dat is de boodschap van de Fundación Curaçao na Caminho pa Libertad. Curaçao op de weg naar vrijheid. Die hebben een brief aangeboden aan de statenvoorzitter en dat is gedaan door Hubert Christian van deze organisatie. Hij zegt dat het proces van dekolonisatie niet is afgerond. We zijn nog steeds voor een deel een kolonie van Nederland, aldus Christina, en het parlement moet die weg voortzetten. Dat staat in zijn brief. In beslag genomen paprika's uitgedeeld, een totaal ander onderwerp, maar het is niet minder belangrijk voor de organisaties die gisteren heel veel paprika's kregen. Waar gaat het om? Er werden maandag van een Venezolaanse boot 850 kilo paprika's in beslag genomen. Dat zijn heel veel paprika's. Er mag momenteel geen paprika's worden geïmporteerd vanuit Venezuela. Er is een restrictie, welke groenten wel, welke niet. Dus ze kunnen niet in het commerciële circuit worden verkocht. Maar ja, de paprika's zijn nog wel goed. En daarom zijn gisteren bij verschillende organisaties, zoals Habai, bij Casamanita, Brasami, Bethesda en de SGR-groep, vele dozen paprika's afgeleverd. Zodat die bereid kunnen worden voor de cliënten van deze verschillende instellingen. Eerste stap voor groep werknemers SDKK. Binnen de gevangenis is er sprake van achterstallig beleid op het gebied van promotie, het bijhouden van functies, salarissen en dergelijke. En daar is nu een eerste stap in gezet. Er is een gouvernementeel decreet getekend en voor het eerst sinds 2017 heeft nu een groep werknemers van SDKK te horen gekregen dat ze daadwerkelijk worden verbeterd, hun positie, de salariëring en ook in die nodige functie. Dan gaan we naar Bonaire. Opnieuw groeiluchthaven Bonaire. Dat heeft Maarten van der Scheer, directeur van Bonaire International Airport, bekendgemaakt. Er is sprake van een flinke groei in het eerste kwartaal bij Bonaire. Er is een stijging van 6,8% ten opzichte van dezelfde periode een jaar eerder. Het aantal internationale passagiers is met 7,8% gestegen, terwijl het aantal passagiers tussen de eilanden er met ruim 4% is bijgekomen. Dus dat is goed nieuws voor Bonaire en dat heeft de directeur Maarten van der Scheer bekendgemaakt. Dan gaan we naar een auto-ongeluk met veel schade bij de Comanchestraat. Bij Yolanda Snack vond gisteren een auto-ongeluk plaats tussen 2 wagens. Die knalden hard op elkaar. Beide auto's zijn totaal losgeraakt en moesten met een kraan worden weggehaald. Later op de dag is bij de Calle Sagrado een scooter aangereden.
Daar is de scooterrijder, heeft dat veel pijn opgeleverd, maar moest uiteindelijk niet naar het ziekenhuis. Die kon gewoon naar de huisarts. Dan gaan we nu even naar een break en zijn zo bij u terug met meer nieuws. Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toen de tijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Dan gaan we naar Aruba. Het was een paar dagen geleden wereldwijd autismedag. En in het kader daarvan had de Verenigde Naties verschillende mensen van over de hele wereld uitgenodigd om hierover te praten. Ook leden van de Fundación Autismo Aruba waren daarbij aanwezig. En een van de sprekers was Kai Quandes en die legde uit in het Engels wat het betekende toen ze voor het eerst te horen kreeg dat ze autisme heeft en welke strijd zij moet voeren. Het is een reportage van Tele Aruba die gemaakt is door Aldrik Werleman, waarvan we een klein gedeelte laten zien. Kai Quandes. Age of 15, I received a diagnosis of autism following a significant crisis. The intensity of this episode left me so profoundly overwhelmed that I experienced memory loss and regressed to a functioning at the level of a 5-year-old child for several months. En dan gaan we weer terug naar Curaçao, want morgen begint het Filmfestival. De 10e editie van het Curaçao Internationaal Filmfestival gaat morgen van start. Tot en met zondag 14 april zullen er in de Movies Outrabanda bijna 50 films worden vertoond. Opvallend is dat dit jaar bijna 70% van de films is geproduceerd door vrouwen of thema's gerelateerd aan vrouwen. En er is ook heel veel aandacht voor lokale en regionale regisseurs. Ik wil u graag op de hoogte brengen van de volgende trailer. Dat is een film die heet Shabu en die is door de Arubaanse regisseur Samira Rafaela gemaakt. En Shabu gaat over een 14-jarige jongen in Rotterdam die er wat probeert van te maken van zijn leven nadat hij de auto van zijn moeder in de prak, van zijn oma in de prak heeft gereden. Het is een komische film met een aandacht voor de maatschappelijke problemen die er ook zijn. Het speelt zich af in Rotterdam. Kijk even naar de trailer. I'm gonna be famous! We gaan in een privévliegtuig. Zelfde outfit, alles. Hey man! Ficar allemaal in je familie, voor bij elkaar, voor contact ook zo doen wat in je vakantie. Rijden zomaar zo de rijbewijs. Je niet wat dat power doet aan of wat.
Geef antwoord, jongen. Ik zeg Wat is Als oma terugkomt in Nederland, heeft ze geen auto. Deze zomervakantie, jongen. Je hebt geen zomer. Ik verkoop ijsjes. Oh, ze zien er wel lekker uit. Ja. Dankjewel. Succes, Jeremy boy. Succes, hè. Hallo, jongeman. Oma moet je nog bij elkaar krijgen, hè? Hoe heeft oma gereageerd? Hoe praat je tegen mij, vriend? Oma praat niet tegen jou. En nu? Focus op muziek, vriend. Niks komt binnen, broer. Het gaat zo lang voor mij. Ik ga gewoon vissen geven, man. Vissen en peper, man. Ik ga mensen gewoon bij pot laten betalen. Zie je, die bouw mijn oma via WhatsApp-video. Ik weet niet wie je oma is. Ik weet zelfs niet wie jij bent. Ik weet Oh niet my wie je god. Ai, Lego. Het leven is oneerlijk. Als we ons ding blijven doen, komt het wel goed. Deze feest, hé. Geloof mij. Ik heb heftige schulden om te betalen, hè. Zo, ik denk dat die feest niet gaat lukken. Ik weet dus ook, ik ga die feest geven, dat weet je. Shabu is dus een van de 50 films die te zien zijn tijdens het Internationaal Curaçao Filmfestival. En dat begint morgen. Dan gaan we naar Haiti. Ik had het al eerder aangekondigd. We besteden iets meer aandacht aan de situatie in dat land, omdat er enige positieve berichten naar buiten komen. De politieke leiders in Haiti hebben namelijk overeenstemming bereikt over de oprichting van een presidentiële overgangsraad. Die moet 22 maanden aanblijven en zorgen voor het herstel van de orde in het Caribische land. Dat wordt geteisterd door politieke instabiliteit en bendegeweld. Het idee voor een overgangsraad ontstond begin vorige maand tijdens een internationaal Haiti-overleg in Jamaica. Daarbij waren onder andere de Verenigde Staten, Frankrijk, Brazilië, de Verenigde Naties en CARICOM aanwezig. Het overgangsorgaan stelt 3 prioriteiten: veiligheid, constitutionele en institutionele hervormingen en verkiezingen. Dat moet allemaal klaar zijn voor 7 februari 2026. En Haiti heeft een turbulente periode achter de rug. Nu lijkt er wat rust te komen in de hoofdstad Port-au-Prince. Maar AFP merkt vandaag dat de bedrijven weer willen gaan werken. De winkeltjes gaan weer open. Maar er is nog steeds overal geweerschoten te horen. We houden de situatie voor u in de gaten. En we zijn morgen weer terug met meer nieuws bij Extra Journaal. Ik hoop dat u er dan weer bent. Tot ziens. Dag.